Zondag stond in de kleine zaal van de Schouwburg Rock School op het programma. Muziekdocent Adweel verzorgde niet alleen het muzikale evenement, maar genoot er ook met volle teugen van. Het is druk. De bands doen hun uiterste best en het klinkt allemaal goed. We hebben alles professioneel aangepakt en ik ben 100% tevreden. Nou, 110% tevreden. En ik krijg alleen maar goede reacties. Dus ja, eigenlijk ben ik een beetje sprakeloos en een beetje emotioneel op het moment, moet ik zeggen. De bands Do We Fit In, That's It, Soul en Vegas Baby lieten op het podium hun kunsten horen. Ook We Are The Message stond op het podium. En deze rockband timmert al 2 jaar aan de weg. We hebben vorig jaar met de Kermis een hele goede show gehad en dat heeft ons echt heel erg goed gedaan. En ja, daar komen nu nog steeds heel veel shows uit. We hebben geen grote doelen zoals de Kuip of de Amsterdam Arena, maar wij willen gewoon lekker veel spelen en onze muziek eigenlijk weer terugbrengen naar de man. Tijd om op adem te komen was er bijna niet tijdens hun half uur durende set. Ja, zeker. Gewoon zo min mogelijk tijd tussen de nummers door en ja, gewoon meteen doorknallen. Met tijden gaat het er hard naartoe. We hebben ook wat rustigere nummers, maar wij vinden het toch wel leuk om lekker te knallen. Om te mogen optreden tijdens Rock School moet er wel een connectie zijn met Ad. Ja, de drummer en de bassist, Stef Wijs en Stan Jacobs, die hebben eigenlijk altijd in zijn bandjes gezeten. Het criterium is eigenlijk gewoon, ze moeten of van mij bandcoaching gehad hebben, één van de bandleden, of les gehad hebben. En dan kunnen ze hier aan meewerken. En ja, ik hoop dat we volgend jaar weer een vervolg kunnen krijgen daarin. Dus ik heb genoeg leerlingen gehad in het verleden. Ik werkte al 30 jaar op het kunstencentrum, dus er zijn er al zat die al een beetje zeg maar, richting de 30, 40 gaan wat dat betreft. Dus we zullen zien. Welte is ambitieus over de toekomst van live muziek in Venray. Het moet eigenlijk een beetje grenswerk worden, het moet een beetje de bosuil in Weert worden. Ja, dat zou te gek zijn als we dat hier voor elkaar krijgen, want Venray mist, vind ik, goede live muziek, goede live popmuziek. En dat willen we hier brengen. Dus nou ja, living a dream zeggen ze wel eens, Henk. En ik leef mijn droom op het moment en ik hoop dat die droom nog lang doorgaat.